Okay, van der is jullie de 16e, want dat is daar nog windig. En wie wordt zijn, is de streekje wat blijven bij mij. Maar dat is de Mexicanische vlag. Zo, wie wil van der de Mexicanische maaltijd merken? Wat nou zeg ik, ik dacht nee, dat we zijn bal. We doen hier niet balsvet hebben. We willen hier eten merken. Emma haben. We willen van der merken wat ik naam Pozole Rojo. Dat is van Schweinfleisch. En du hast een witte grote korn maakt. Dat je een zeer schijne Suppe, dat is een beetje dikke Suppe, aber dus alles maakt wat hem fehlt, nur Hofjet, Fleisch en met Kamst en verschiedenste. En een zeer schijne Suppe. En de peperschau ik wat gebroken, die kocht ik met deze werk bij El Roy, door een winkel in Manitoba. Hadden een zeer fijne prijs deze werk, een betere prijs, een beste prijs en een winkel in Manitoba. De krijgt lekker is, voor je met Mexicaanse stoer, die gedreide rode peperschau. So. En we gaan nu wil ik de Suppe maken. Dat is zo'n Suppe wat in de 1500, dan gaan de Aztecas, de Indiërs in Mexico, gaan heel zo'n Suppe gemaakt. En die brachten ze nu nog in Mexico, waar ze een grote feest hadden, dus Independence Day, Dia de la Independencia. Oder Weihnachten, wat is er gegeten, oder een grote top kwam door. Mensen, hier grote mensen top kwam door wat Pozole gegeten. Dat je hebt gereinigd ook gerouwd, maar wie wil van der rouwd maken. Ik hoop die gleichen dort, ik leg dat zeer. Zo, nu willen we afhangen. Dankzij. En dit hier, kan je dit zijn hier, dat is ik weet je nog niet meer wat vertalen. Hier is een oedler, die heeft een slang, een muil die zit op een cactus stuurt. Vele jaren terug, in de 1500, dan hadden de Indiërs, de Aztecas in Mexico een droom. Want zij wilden voor een oedler zijn met een slang, een muil. En op een cactus stuurt zetten. Daar willen ze ihre stad bouwen. En daar is van deze dag Mexico City. Een grote stad. Dat weer moet een lek, die hebben ze toegemerkt, dan hebben ze er een stad opgebouwd. En Emma, dat is wat dit hier meint. Dat is de Mexicanische vlag. En van daar werden we Mexicanische eten merken. So. Woehoe, gracias. Nu wel de eten merken. Dat komt een storm te geven. Okay, het eerste wat ik wezen wat ik wat voor Fleischbrocken von jou, mit einer einzelbrocken Suppe knäppes mit Fleisch da ohne, aber ich glaube nicht. So, wir haben hier nu Schweinsraben. Ich habe hier Schweinsraben, wo wir die mit abschneiden, wo wir die brocken. Und die reden von einem Schweinscholler, weil wir haben nicht einen Schweinscholler. So, dann kaufen wir, was wir haben, ist ein Porkloin. Das ist ein bisschen Schweinfleisch, haben wir dann geschnitten. Und das wird wohl brocken, weil die brocken gewöhnlich immer die kan ook Schweinsfeit maken. Die doen er ergens wat maken. Alles uit Schweinfleisch. Dat is hier aan hand. Deze raben, wat ik doe, is dat eerste ding is, hier hängen heeft je dan een beetje een derne huid. Dan nemen we een beetje papier. Dan doen we dat een beetje afhakken, met zo'n tijd de derne huid door de fan lostraan. Check hem al daar. Als dat sluttert, dat wel weer weg. Hier nog eind, wo nog eind is dat, wat je dat wiesen. En dan werden we dat abschneiden en dan werden we dat kerken. Ik weet niet wat we dan alles maken dan. Met papier nemen en hier een klein beetje afhakken. En dan werden we dat, deze derne huid hier aftraan. Krijg je dat, check hem al. Ja. Zeer fijn. Waar we dat alles staat, wordt het fijn abschneiden en dan wordt het biezen. Dan werden we dat vlees eruit maken. Dankzij. Oké, wat we hier hebben we nu. Den Disken wird heute gemerkt, nu werden wir das Fleisch alle mit bruin broden. Dat brockt nicht, aber eins gedauert und das gibt dann einen viel besseren Geschmack. Nu werden wir hier ein klein bisschen Olive Oil nehmen, das je sein kann. Dann werden das Fleisch alle ein klein bisschen bruin broden. Das gibt dann bloß noch viel mehr Geschmack. Dit ook je weinig buiten naar een spekker. Want dat met spratsen werd, dan wordt dat niet. Dan doen we dat nog een klein beetje met grobe zout. Dus je zijn kan een klein beetje overzalten. Zo, straks is dat. Zo, check hem ons aan de raben eruit. Nu gaan we deze eruit nemen. En dan gaan we dat even vlees nemen. Fangt aan zeer smakgeloten. Check hem al daar. Dat geeft aber zo'n veel beter Geschmack. Dat brockt niet, aber wie wollen von jou. Dankzij. Okay, dan werden we dat andere vlees beetje bruin broden. Waar we hier een klein beetje olive oil nemen. Je kan andere schmutz brokken wat je wil. En zoals ik zei, dat vlees brockt niet bruin gebroten, maar ik leef dat, dan heeft dat meer Geschmack. Wird mehr Arbeit, aber da wird sich betonen. Nu hörst du mal.
Dus ik zei dat ze over buiten. Want een beetje spretzen dat wordt dat je dan nog niet. Krijgt de staat. En dan werden we het maar een beetje zouten. Zij zijn. Doe een beetje. Allebei een beetje opzouten. Met grove zout. Ik helemaal niet met fijne zout. Dan wordt het te zoutig. Dit grove zout, dat brokken ze in de restaurants allebei. Nu hebben we er ook een beetje zien. Zeer smak bruinbroden. Zo, kijk, nu hebben we het vlees alle zo smak bruingebrood. Nu zijn we uit om dat kerken. Dus ik zei, je brokt niet over wij doen, dat wordt een zeer schijnend smaak gaan. Dankzij. Oké, wat we hier nu hebben is, we hebben hier 2 kilo Reben, een beetje gesneden, die had je weer bruingebrood. Waar we dat hier nemen. Zoals het staat. En dan hebben we hier nog 2 kilo pork loin, ander zwiebelvlees. Waar we dat hier nog alle nemen. Dat had je weer ook zo smak bruingebrood. Zo. Dit wordt die een beetje een zeet geven. We hebben hier 8 liter Butter nemen. Dan hebben we hier een grote Seppel en een half gesneden. En dan hebben we hier 5 Lorbeerblätter, bay leaves. En dan wil ik je nog wat wijzen. Dan hebben we hier een ganze kop garlic. Den wil ik in een half snijden, dus dit. Wil je dat wijzen dat het staat. Dan doen we den hier ganz nemen. En zout wollen we er zeer weinig nemen. Wie had je dat flesje zal je zout, dus weer brood en bruinbrood deuken. En nu werden we dit kerken, wat een kerken brengen. En dan willen we dat erop treden, dat groot simmeren, dat groot buddelen. Dan willen we dat stuk 2-3 stunden, of 6 stunden laten zagen kerken, dat het vlees zeer, zeer fijn goed is. En dan willen we vandoor weer. Dankzij. Oké, nu willen we dat hier wat een kerken brengen. En dan willen we dat door op wenigste 2,5 stunden kerken. En ik leer dat plus groot erop trainen, dat groot prizzelen dat en dat simmeren. En dan willen we dat flesje einpelen en dan vandoor weer. Dankzij. Zo, nu kijk maar, nu heeft dit hier 6 stunden gesimmerd. Dat is nu zeer fijn goed. Nu willen we dat flesje einpelen. Dat braucht nicht so lange, aber ich habe das eben nach 6 Stunden, geprizzelt, gesimmert. Und nu is dat zeer fijn goed. Oké, dan wil ik je weten wat we brauchen om dat saus merken, dat salsa, voor te maken Sup kijken. Hier hebben we 20 zo'n rode gedreide chili guajillo. Dat is een Mexicanische stukje, maar daar hebben we 10 chili ancho. Die kan je ook een stukje, waar je dat niet gaan, dat staan down. Dan braucht je bloß dit rode. En als je dan nog chili de arbol maakt, dat er nog sterk wordt, maar wie wordt dat van der uitloten? Hier hebben we een nate Seppel, oder een halve grote. Hier hebben we een stuk fire, chestnut, oder garlic teen. Hier hebben we 1 theelepel cumin, comino. En hier hebben we 1 eetlepel oregano, Mexicanischen oregano. Weil dort nicht haben, dann braucht je anderen. En hier hebben we 1 eetlepel zo'n Hühnersup. Dat kan je, Supklaats. Nu hebben we deze chili. Die kunnen alle eruit nemen en dan den stengel er los, dan de smaak afwassen en dan willen we die te 4 brengen. Zo, wil ik niet weten wat we het nächste doen. Ja, dus ik wil je een klein beetje wezen. Deze peperschoten, die den stengel er los en dan met Maße door zo, kan je de bern eenmaal lang voor een beetje opsnijden. Die meeste tijd scharf wordt, dan klappt je den zo op en dan zijn alle kinderbern. Die je alle kinder er los ruit nemen. Stengel los. Met Maße nemen, die in den Bock een beetje opsnijden, zoals ze staat lang gaan, bloß je niet snijden. Dan hier, neem je alle peper, de kinder eruit. En wij kunnen deze oderen, die hier nog een beetje uittraan, dat is dat stukje. Daar wordt alles staat.
Jetzt die Ancho und hier haben wir dann die Colorado oder die Guajillo. Die brauchen wir auch zum Enchiladasauce merken. Da wird alle abklappen. Und die Kinder eruit. Dan werden we die met een water afspelen en dan werden we de engel abkerken, wat je wiesen. Nächste. Danke. Okay, dann nehmen wir die Chili. Da wir die an kaltes Water mit Fan aufspeilen. Und die sind vor allem noch mit Erik von der Stab. Ja, weiß was alles manche was das. So. Nehmen wir die Chili und dann da wir die Schmack aufwaschen. Dann da wir die im Groben nehmen und dann geben wir die in Water und dann werden wir die einmal abkerken. Dan laten we een stukje stoom wat die fijn week worden. En dan zijn de ruit aan blender en dan liquideren en de fijn maken. Dankzij. Oké, het eerste wat we doen, we gaan even leren wat de chili door een beetje afkerken. Dan nemen we dan het meeste vaat hier een beetje afschapen. En ze gaan zo'n fijne ding wat de schaft om vaat afschapen. Maar we gaan dat hier niet. Dan doen we met een schlijfboven dat meeste vaat afschapen. En dan willen we de sippelen en dat je alle uitversen. Dat chestnut, dat garlic. En dan willen we dat vlees eruit niet einpluwen. Dan is dat erin. Daar wat ik dan neem, dan nemen we deze soep. En dan kijken we die alle tegen zeven. En dan hebben we al dat gruis en sludder en alles erbuiten. Direct start en dan hebben we zeer smaken soep. Dit wordt dan de soep geven van Pozole. Oh, kijk mal, dit wordt je dan aan je best neemt waar dat alle baan laat. En dat wil je ook niet. Ja, nu kijk mal. Dit is. Het 6 stunden geprizzeld en daarna zeer fijn. Nu staat eruit. Nu hebben we met het vlees kloren. En dan kun je weten hoe goed dat is. Schrikkelijk fijn goed is dat. Ik wil je dat maar weten. Ik wil me een schief zitten. Ja, nu kijk je mal. Hoe goed dat vlees is. Kijk je al mes in een lust de non check. Mira. Dit zijn de reben. Zeer fijn. Nu gaan we dat alle in einpülen. Dat sluddert ook eruit. Dat waschen, dat is een staat. Smak erin meer. Kijk mal dat. Yes. Nu gaan we dat alle in einpülen. Smak erin pülen. Nou wil ik niet weten wat we het nächste doen. Ik wil toch bloß nog helemaal weten wat fijn goed dat is, dat vlees. Dat is zo fijn goed. Kijk mal. Dan uit einpülen, dat jetzt sehr schön. En maar van de Reben, zoals ik zei, die moet er een klein beetje oppassen, wäre dat niet gleich. Du hast einmal ein bisschen Schlutter gemacht. Dat doen we dan uitpülen. Aber het meeste tijd is het fijn, kijk mal. Oh, sehr fijn. Oh, sehr fijn. Ja, nu kan dat beter zijn. Eerst kan het tweede niet geschikt zijn, maar nu pülen we dat alle smak in ein. Ja, nu kijk mal, nu kerken onze chili. Nu wollen we die tussen wo we die laten stuk 10, 15 minuten zetten, dat de fijn week worden. En dan gaan we die verarbeiten. Oké, daar werden we nu dat saus merken. Dan maakt dit op. Hier hebben we de chili, die zijn ze fijn week. Hier is dit en deze liquidor en deze blender in. Die worden niet alle op eenmaal, dat is te veel. Hier wordt een beetje sippel. En dat oregano wat we hier nu maken. Dat Heina-pulver, die Zipklaatspulver. En hier hebben we nog een beetje comino. En dan dat chestnut. En dan worden we van deze zup wat we gebruiken om de knerkens afkerken, waar we hier wat maken. Dat dat afhangt fijn te worden. En nu wordt we dat daksel zitten en dan werden we dat fijn maken. Nu werden we zijn woord schaft. Daar weer. We gaan gewoon een beetje verdikken man. Oh ja. Oké, nu doen we de nächste zout. Heb de chili hierbij en dan de peperschout en de soep.
En wat nog niet genoeg Sup is, wat we erbij gaan en daardoor zullen wel ik een twee schlijf van dat water waar de chili gaan bij gekeken. Ja, dan moet je weer oppassen, want heute is dat wel eens met boven bij de eeuwen puffen, maar dat schaft. Ja. Kijk mal, wat dat aber voor smaak is, dat rode saus is, mira. Ik wil dat wordt aber zij fan doen voor deze Sup. Nu wordt het even nog fijn merken. En dan wordt ik niet weten wat we dan doen. Ja, zoals je zien kan, we gaan hier een beetje Dial-Sauce van der eigen eten, een beetje veel meer als verbroken. En hier hebben we nog eenmaal 1 liter, wat ik dan doe is, dat wordt we niet broken, was dat moet niet te smarter doen, maar doch zoveel doen. Beetje Pankekuchendeeg. En we gaan, wat ik dan word doen, dan wordt het niet broken, dat ik, we maar het ene weer een beetje opkerken. Dan doen we dat in het lezer nemen en dan is dat eigen kerk, dan hebben we dat immer rein. Dat is zeer, zeer handig zo. Nu werden we dat eenmaal abkerken en dan een paar minuten, stek 10 minuten kerken laten, dat het zo fijn durchgekerkt is en dan is dat eruit. Nu willen we ons dat hier eenmaal een beetje abkerken. En dan stek 10 minuten kerken laten, als je eenmaal bij kerken hast. Dan doe je dat een beetje smaken, wanneer het niet saltig genoeg is. En dan weer doe je dat met zo'n stit. Een beetje meer maakt, dat het een beetje saltje is, en dan braucht je onder zout. Maar niet te schrecklich saltig, maar zo dat het grootst fijn is. En dan is dat eruit. Dan wordt het lezen nemen, wat we niet brauchen, dan hebben we het eigen kerk, dan kan je nog mal een verruit merken, en dan heb je dat immer eruit. Braucht je niet alles in een dag. Oké, wat ik dan nu nog wil zeggen is, hier hebben we zo'n Kornstift, dat nennt sich Harmony. Kan je ook een Mexikanische stuk kijken, hier in Winkler hebben ze die bij Sunnyday of bij El Roy's. Die is wel goed. Wat we dan doen, is dan doen we den in koud water aufspeilen. Dan is der nicht so schlickig. Ik heb me dus gezegd, kan dit met zeer schlickig. Zeer smak aufwaschen. Dat jus, dat flissende dat eruit drehen, uitkijken. En dan doe je den koud en koud water durchwaschen, dat hij fijn reingewaschen is. En dan gaan we den ook maken zo. Dat is een zeer wichtige zaak, zo'n koud maken. Dat is de wichtigste ingrediënt te maken. Zo, kijk mal, was schlickig en wou den smak durchwaschen, en dan zijn we eruit. Dankeschön. Oké, dan zijn we nu eruit om de Sup te opstellen. De eerste wat ik wil is, ik wil 2 kuffels en rode peperschoten saus te maken. Dan vlieg ik een stuk 3. Waar een beetje tegenieren en die kan het zo stout maken als je wil. En dan doen we ons korn hier neer. Den wordt de smak afgespeeld. Zo. En dan willen we ons vlees hier neer. Dat wordt die ook zo smak in aangepeeld. Waar dat hier neer. Dat wordt een beetje dikke Sup geven, maar wat je dan is dat veel gezonder. Zo, kijk maar. En vielleicht wollen wir noch ein doosje meer korn. Wir sitzen, wir wollen das Haus hier alle neer. Das vielleicht steckt 3 oder 4 koffer vol bern, was, kraak ze staat. Check dan mal dit wordt aber sehr fijn doen. Zo. Nu worden we dat een beetje durchrieren, dan wordt het een beetje smaken zijn, dus dat saltig genoeg is. En dan werden we dat een beetje voor 30 minuten kerken, opkerken. Dat wil een beetje meer zout maken. En wat we dat doen, en dan werden we dat kerken. Oké, we hebben hier nu bij 8 en 1 liter en een go. En ik denk nog een doosje meer korn te maken. Dus nu hebben we alles top 4 doosjes korn. Dan wordt het een gloon zijn. En dan dat veel een beetje meer zout. En ik wil aan steeds zout, waar ik dan zo'n heinapulver brokken. Zoals je hier zien kan. En dan kan je dat bij ons smaken. En dan, meer is het nog niet sterk genoeg. Ik wil dan nog 1 liter meer zo'n salsa's en rode salsa's wie je gemerkt hebben, wat dat hier nog maak. En nu willen we dat durchkerken. En dan wil die zeer schijn het meer gaan. Kijk maar daar, dat vangt ons zeer smak te laten. Zo. Nu wordt het opkerken. Voor 30 minuten kerken laten. En dan hebben we meer. Dankzij.
Nu kijk mal, nu heeft het op hier en ik heb de halve stunde gekeken. Oh yes, nu wel we middag heen. Pozole Rojo. Zeer fijn. Oké, nu zijn we uit de middag heen. Hier hebben we komst, cilantro, sippelen, radieschen, radisjes, beetje chips, rijstgebroedde tortillas, beetje citroen. En hier hebben we dan ons pozole rojo. Nu wel wie eten. Leider wat zeer schijn smaken. Oké, nu hebben we een vanmiddag hier bij geschoven. Ik vond dat klaks als maar eens aan. En zoals ik immer zei, we hebben dankbaar zijn dat God ons wat gezegend heeft. We zijn dankbaar voor het schijne water. En zondag als we aan ooit vereniging. Zijn we ook vrouw voor. En we gaan. Nu wel we schijn het middag eten. We gaan hier een Mexicanische drink. Dat noemt zich jarritos. Dat is toronja. Dat is grapefruit. Die leg ik een beetje fan. Kook smaakt ook schijn. Maar van jou worden we ons sterk. En we gaan, hier hebben we pozole rojo. En dat eerste, ik weet dat is geen warm, maar hier hebben we habanero saus. We worden mijn tong hier een klein beetje ook nog een beetje verdorven. Oh. Oh, jai. Dat lijkt dat zeer. En we gaan. Dat is een kintel wijs. We gaan hier pozole rojo, we gaan hier sippelen. Rijden sippelen waar we hier op, een beetje cilantro. Ik leg veel cilantro. En dan zo'n radieschen waar we hier op. Komst. Dit is een soja. Soja, gezonde maaltijd. Dan hebben we hier nog wat bananen, avocado. Wordt nog een beetje zo bezied. Dit wordt een soja, gezonde maaltijd geven. Dan hebben we hier nog citroen, limon. Dat wordt nog een beetje fijn even, dat het alweer een beetje een klein beetje zuur is. En dan een klein beetje zout. Ik leg een beetje groot zout zo even kruimelen. En nu wel, dit moet smaken. Dat heeft me. Oh, ik vond het glaks aan. Dat zijn die 5,5 stunden had je geklaard. Maar ik heb ook nog een beetje wat anders gedaan. Maar Emma, nu wel dat moet smaken. We hebben nog zelfs gemerkte rijstgebroedene tortillas. Op mijn geval is het dit woord zeer schijn smaken. Dat is. Deze moet je het hebben, maar even meer.